Eerder van de week traint Danny Noppert nog met een van de oren Frieske datters in de kroeg op een jouwer. Het dartier van Noppert tot nota zit al vol met hechtepunten. Maar het WK moet de kroon op het seizoen worden. Het is voor een darter betekent dat alles. Nou, ik heb al in het verleden op Lakeside staan. Maar ja, dit is toch echt het grootste aanskruien voor op televisie. Soort mensen niet naar zeggen, soort omdenken. Dus het WK is wel dat is het toernooi met de meeste statuur van het hele jaar. Dus just het hele jaar uit. We laten bij de Maudie een potje Chimmerko smieten. Succes jongen. Just het nedergaan. Ja, dat doe ik. Noppert begint en laat zien dat er de trippels wel weer te vinden. Gies had hem dit hier echt bezochte plaatsen voor het WK, maar het slagen hem net. Dat Noppert nou uitkomen mij op het WK in Londen, hier de jouster neer verwachten. Je hebt gelijk, jongen. Fjouw Rielien, had ik daar toen uitdacht, dan durfde ik er net in zo te dromen. En nou steek ik gewoon, ja. Dat is ongelooflijk eigenlijk. Noppert maakt er een spannend potje van en Gies. Joen moet er in de eerste ronde aanrekenen met Royden Lam uit Hongkong. Neffens zijn trainingsmaat kan er dat wel winnen. Als je reëel bent, hij had het hier zijn eerste titel won bij de PDC, een Players Championship in Dublin. Hij had er een goede naam verslaan. Hij had een paar weken geleden een hele finale op een tv-toernooi hellen. Dus als je naar Sanne gaat, dan zou er zomaar 4 komen kennen. Alles zijn van de mooie prestaties in op green. In het trainingspotje Tjen Gies liet Noppert zien dat het met de farm ook wel goed zit. Hij kan 16 uur gooien en... Dat dochter. Ik denk dat het helemaal goed gaat komen. Ik zet vol vertrouwen, dus ja. Over aan de week aan nacht zijn Taylor spelen, die heb ik nog van het buiten al knikkerd. Dus dat viel toch goed. Succes jongen. Dankjewel. Hey, knallen vreed. Bedankt jongen. Slopen.